Mooi boatersquad, of net? Oh, dat moet wat is. Ja, zeker. Dus het wordt nou even opgenomen. Ja, vind je het goed dat wij mooi praten? Wij zijn van heer, we struinen je het om. Ja. En hoe kom je dan in de broek? Nou, wij struinen dan gewoon. En dan denken we, de broek, daar komen we nooit. Nee, net zo volle. Nee, tenminste. Nou, dat heb ik nog nooit zien geloof voor hier net. Ja, want hoeveel mensen zijn hier? Per 100. Ik ben geboren daarnaast. En toen we trouwd ben we hierin kwam. Ja. En dat is 90 jaar verlien. Ja. Dat hiet je net, jong. Oh, nou, nee, dat zou wel een Matteo zijn. Ja. Ja, je bent nog uit de tijd dat we net eens telefoon hier in zo wat. Ja, ik ben begonnen vroeger, toen we het nummer 63 van het telefoonnummer. Nou, en in de loop der jaren ben er zo volle bij kwam. Ja. Dan waren we de enigste die je telefoon hier. En dan kwamen ze hier nooit meer op bij ons te bellen wel en als er wat beleefd, wat boodschappen brachten we wel eens over. Dus, ja. En weer zo'n mooie houten kast, joh. Nou, dan moest je draaien. Nou, dat was wel mooi. Ja. Die heeft vast niet meer. Nee, maar ik heb dat bakkelintje, dat zwarte kastje, dat heb ik nog boven. Ja. En ben je nu intussen al oor op een mobiele telefoon? Ja, ik heb wel een mobieltje, maar dat gebruik ik haast nooit. Alleen als ik nou met de auto naar voor het hier met de boot, dan heb ik dat mobieltje bij me. Ja. Dat is een hele oren tijd. Toen hing je net zo'n mooie zitmaaier. Ja, nee, die wien er toen nog net. Nee, maar nee, dat weer woord hoor, ja.